was die Sony. Dat was die Sony, dat was die Sony. Hoe komt dat ik dat nou? Oh, dat was die Sony. Hoe komt dat ik dat nou? En dat was die Sony. Het dan nog niet de braait gedachte. Jezus, daar is een mooi massa. Moet in elkaar gecreëerd, dit is die Sony. Moet in elkaar gecreëerd en dit is die Sony. Moet in elkaar gecreëerd en dit is die Sony. En dit is die Sony. Ik meen ik het aan groen gezien, het ik gespind. Ik meen ik het aan groen gezien, het ik gespind. Dat was die Sony, dat is die Sony. Dat was die Sony en dat is die Sony. Het ik jou gejaagd zoals een lijper. Het ik jou gejaagd zoals een lijper. Gaan ik jou nog wat gaan aan, wat gaan aan. Moest ik jou gekrijgen, dus die Sony. Moet ik jou gekrijgen of is het dan zo? Heb ik jou gekrijgen of is het die Sony? Is die Sony? Ik heb jou gejaagd zoals een lijper. Heb ik jou gejaagd en gejaagd zoals een lijper. Heb ik jou gejaagd zoals een lijper. En het is die Sony, en het is die Sony. Is het dan zo? Ik is in mekaar, het nou geloof. Als ik een gevaar het, ik geloof. Ik was een gekry van die mapoesa. Wat gaan aan de story roep dan? Noem ik dan nog ik was nog haar roep. Maak van jou haar bro. Ik is aan nou zo. Ik zoek aan die paycheck of is net zo. Daar is aan net my bro. Wat gaan aan moest ik gekrijgen? Weet je wat gaan aan nie? Ons moet gaan op het tijd. Of is het